Breaking news vandaag is de oliefonds voor onze kust. En daarover hoor je wel een ieder vandaag in Suriname praten. Wij van TBN Prime Alert spraken met ACMOS voorzitter Shambinda hierover. Maar niet alleen maar over de oliefonds, maar ook over andere actuele zaken, zoals de ACMOS een uitnodiging heeft gehad van de president om te praten over de overname van Abu Stuwmeer en daarnaast ook over de verdere economische situatie in het land. U hoort ACMOS voorzitter Sham Binda. Hoe zit het met de ACMOS? Hebben jullie ook een uitnodiging gehad van de president om te praten over de Abu Stuwmeer in handen van Suriname? Nee, we hebben geen uitnodiging gehad. En we treuren daar ook niet om, omdat we ook niet zouden ingaan op de uitnodiging. We hebben al duidelijk aangegeven, ACMOS bestuur heeft duidelijk aangegeven van luister, we praten niet meer met deze regering en deze president. Ze zijn personas non grata voor ons. Dus we willen helemaal geen contact verder met ze hebben. Het maakt niks uit met wat voor plannen ze komen. Bij ons gaat het erom, we praten niet onder een regime geleid wordt door een moordenaar, een veroordeelde moordenaar. Anderen zeggen, we moeten respect hebben voor de stoel, het instituut van de president. ACMOS gaat daaraan voorbij. Nou, het gaat niet om de functie van de president. Kijk, we moeten één fout niet maken. We moeten niet draaien om dingen, om een functie en een persoon. Het zijn, op dit moment wordt die functie bekleed door een persoon die besmet is. Daar gaat het om. Dan betekent niet dat je geen respect hebt voor de president. Maar ik heb geen respect voor de persoon. Sorry. En als hij president is of whatever hij is, ik blijf het respect niet hebben voor hem. Omdat hij veroordeeld is, punt uit. En als hij niet veroordeeld zou zijn dan? Dan kijk ik ook naar het beleid. Welk beleid voert hij uit? Meneer Maduro van Venezuela is ook niet veroordeeld. Maar kijk wat hij doet met het land. En met dat soort mensen moeten we verder afrekenen. Ik bedoel in die zin van, we moeten ze geen kans geven om nog hun nummer te maken. Begrijp je? En ze moeten duidelijk weten dat ze niet op de goede pad zijn. Maar dat ze bezig zijn het land veel schade te berokkenen, veel kwaad te doen. De toekomst van de mensen zijn ze eigenlijk aan het vernietigen. En vandaar dat ik zeg van nee, wij zijn een maatschappelijke organisatie. Wij willen een beter Suriname hebben. We zullen alles bestrijden die eigenlijk dit land kapot maken. En vandaar dat we zeggen, we hebben ons standpunt ingenomen. We zien hele snelle ontwikkelingen zich op elkaar navolgen, heer Bindam. Dat sowieso de overname van de Abu Stuwmeer is er eentje geweest. Gelijk daarna een artikel dat heel negatief was voor Suriname. En dat is dan van de Financial Times of America. Over onze leningen en of we dat zouden kunnen betalen. Of vandaag overal breaking news, oliefonds. Voor onze kust of op onze kust. Wat vindt u zelf hiervan, van een dergelijk nieuws? Nou, we weten dat we in de kop 6 landen zitten. De Financial Times heeft het natuurlijk bekendgemaakt. Maar we weten dat we in de kop 6 landen zijn waarbij men eigenlijk geen leningen meer wil verschaffen. We zitten in de hoogste groep, althans wat schulden betreft. En dat men eigenlijk je door een vervolgglas gaat bekijken als men nog geld aan je wil lenen. En natuurlijk de bestemming van het geld, waarvoor leent men geld. Ik denk niet dat landen zullen twijfelen als er investeringen zijn om te doen die gegarandeerd zijn. Maar deze regering heeft geen enkele garantie meer. Ik denk, wij hebben het overzicht niet, maar ik heb het ook gezegd eerder in het programma. Er zullen veel lijken uit de kast komen als er een andere regering overneemt. Want ik weet niet wat er allemaal is gebeurd als nou de staatsbedrijven, waaronder Staatsolie, misschien Grasalco en zo, ook verpand zijn. Dat weten we allemaal niet. En het zal me niet bevreemden als dat gebeurd is ook in de afgelopen tijd. Vandaar dat ik zeg, ik ben niet in een hoera-stemming. Ik ben blij dat er olie is gevonden voor de kust. En ik geloof dat er nog veel meer olie is. Ik kijk zelf naar de oevers van Nikeri, steden als Nikeri, Corona, dat ze misschien onder een olielaag zitten. Want boven een olielaag zitten. Want u begrijpt, in de tijd was er ook olie gevonden op Saramaka. Dus ik denk dat die hele coastal area van ons waarschijnlijk olierijk is.
Maar natuurlijk, het is een proces, het neemt tijd in beslag. Maar niet dat ik in een dusdanige hoera-stemming ben. Want ik ben pas in een hoera-stemming wanneer ik zie dat de dollarkoers omlaag gaat. Veel meer omlaag gaat. Omdat op dit moment, die dollars zijn de pijnpunt voor die samenleving. Alle prijsvormingen, noemt u maar op, hangt af van de hoogte van de dollar. En op dit moment is die dollar schaars. Dus ik zeg, ik ben pas in een hoera-stemming wanneer ik zie dat de dollar een gigantische val meemaakt. Ten opzichte van die SRD natuurlijk. Maar brengt een dergelijke melding, heer Binder, geen vertrouwen, een stukje vertrouwen in de economie, wat weer maakt dat we vertrouwen hebben en dat stukje vertrouwen zorgt voor een keldering van de valuta? Nou, ik ben een persoon toevallig die niet heel snel blij gemaakt kan worden met dat verhaaltje. Ik wil zien wat eigenlijk de ontdekking, hoe groot het is, 1. Ten tweede moet er onderhandeld worden natuurlijk. Ik wil zien wat de Surinamers overhouden van het geheel. En natuurlijk is het belangrijk om te zien hoe gaat die schuldenlast van ons betaald worden, met welk geld. Want u kunt aan de ene kant blij zijn en u krijgt geld binnen, maar aan de andere kant gaat hetzelfde geld weg, waardoor die gemeenschap niks van krijgt. En dat is het probleem waarmee ik zit eigenlijk van, hoeveel houdt die gemeenschap over van deze hele olievangst? En u moet begrijpen, het eigenlijk commercieel, hoe zal ik zeggen, het commercieel winnen en dat we direct de benefit van hebben, duurt toch een 5 jaar lang. Het is niet een eenvoudig proces dat je denkt, we hebben olie van de morgen, dan begint het geld binnen te lopen. In de komende 5 jaar, als de fondsen gigantisch zijn en economisch interessant zijn, dan denk ik dat we natuurlijk wat investeerders gaan krijgen. We gaan wat buitenlanders hier extra krijgen en er gaat een bepaald kapitaal rondgaan. Maar u moet begrijpen, niet alles komt in die Surinaamse samenleving terug. Vooral niet met deze regering. Geld verdwijnt, geld verdampt. U weet, we hebben zoveel goud hier gevonden, maar we hebben niks kunnen merken als Surinamers. Er zijn multinationals hier gekomen, we hebben niks kunnen merken van de opbrengsten van het goud, dat we verder zijn gekomen. Integendeel gaan we elke dag stapvoets achteruit. En dat baart me wel zorgen, ja. Vandaar dat ik zeg, ik ben niet in een hoera-stemming. Ik ben blij dat het misschien, of tenminste ik voel me een beetje op mijn gemak dat er olie is gevonden, want dat geeft aan dat de toekomst na 5 jaar misschien een beetje rooskleuriger uitziet. En dat doet toekomst. Maar niet, ik herhaal het, maar niet met zulke regeringen. Het zal nooit, je zal nooit slagen hebben, ook wat je dan ook vindt, met een corrupte regering. Onthoudt u mee, want er gaan een paar mensen rijk worden en de rest verpoppert verder. We hebben het ook gehad, Equatoriaal Guinea is ook vol met olie. Er zijn landen met olie, goud en je hebt een corrupte regering. Wat heb je dan? Venezuela is ook een voorbeeld daarvan. Waar is de benefit van het volk? Waar geniet het volk van? Het is een kliek, een clan die flink geniet ervan en zichzelf verrijkt. Maar niet het volk. Dus ik ben niet in een directe hoera-stemming. Gelooft u mij. Ik zal in een hoera-stemming zijn na 25 mei van dit jaar, wanneer men heeft afgerekend met deze regering. Waarbij er nieuwe leiders, nieuwe mensen aan het roer komen. Waarbij ik kan zeggen van ja, deze mensen hebben de kwaliteit om het land naar grotere hoogte te doen. Dan zal ik in een hoera-stemming zijn. Niet eerder. Ook de president schijnt niet direct in een hoera-stemming te zijn. Hij zegt van het hoofd koel houden, laten we niet gek gaan doen. Nou, het is hem aangeraden om zijn hoofd koel te houden. Want er staat een vonnis op hem te wachten, die uitgevoerd moet worden. Dus kijk, het is veel belangrijker voor mij, het vonnis, wat er mee gebeurt. Hij gaat in verzet, ik wil zien wat uiteindelijk besluit wordt. En dat houdt me meer bezig dan die oliefonds, gelooft u mij. Omdat ik wil zien dat het recht zegeviert. Het is heel belangrijk, het is belangrijk naar onze kinderen en onze kindkinderen, dat wij nog steeds moeten kunnen geloven in een trias politica, waarbij ene poot niet wordt weggezaagd, in dit gedeelte rechterlijke macht, het niet wordt weggezaagd, waardoor in een instabiele rechtsstaat komen te zitten. We zien dat de meningen verdeeld zijn, heer Binda, ten aanzien van, omdat we het eenmaal over staatsolie hebben, dat onze Afubaka Stuwmeer, het beheer daarvan is ondergebracht bij staatsolie. Is dat een wijs besluit? Wat vinden jullie zelf vanuit het bedrijfsleven daarvan? Nou, kijk, het beheer, in feite waar het dan ook terecht zou komen, zou geen probleem zijn. Net wat ik u zeg, ik weet niet dat staatsolie
als onderpand is gegeven bij de Chinezen. Dat weten we niet, want er gaan revenues weg met de lening die men heeft gehad. De revenues gaan weg naar de mensen die geld hebben geleend, de geldschieters. Dus ik vraag me af, wat gaat er gebeuren met die stuwmeer? Kijk, het maakt me niet eens druk om de energielevering van de stuwdam zelf, maar ik maak me wel druk over het meer. Want de focus moeten we niet leggen op een stukje energievoorziening. Dat zal er komen, zal er blijven hoe we het nu hebben. Maar ik focus me meer op de rijkdommen en de schatten die op de bodem van het meer zitten. Wie krijgt dat? En hoe gaat men daarmee om? Als u nagaat dat er op dit moment het krioelt van Scallians daar, die aan het dredgen zijn en alles vervuilen, daar maak ik me meer zorgen over dan een stukje stroom die we krijgen uit Afobaka. Begrijp je? Dus ik denk dat de focus niet ligt op die dam. De focus van deze corruptelingen zit meer op het meer. Dat stuk is belangrijk, want het zit vol met goud daar en ook diamantvoorkomens. Dus we moeten ons niet laten misleiden door een verhaaltje over een dam en over stroom. Het gaat om het meer, niets anders. We zien, heer Binda, dat de aankondiging op de persconferentie vandaag over de oliefonds nu al op social media zorgt alsof een partij olie heeft gevonden, terwijl het hier gaat om een Surinaams belang. Wat vindt u zelf van dergelijke meningen, dat ook parlementariërs zich daaraan schuldig maken? Nou, u weet, er gaat altijd politiek gespeeld worden. Men wil scoren. We zijn niet zoveel maanden weg van de verkiezing. Dus men heeft geen ander verhaal. Dus men gaat hiermee nu shoppen. Ook als afleidingsmanoeuvres van het proces van meneer Bouterse, die op dit moment nog gaande is. Dus men gaat er meelopen te shoppen, omdat men weet dat ze ontzettend veel stemverlies lijden op dit moment. Men weet ook dat de verkiezing voor hun waarschijnlijk de laatste verkiezing zal zijn. Begrijp je? Vandaar dat ze dus ze gaan hiermee tekeer gaan. Ze gaan hiermee proberen te zeggen dat zij het gevonden hebben, dat het hun effort is. Begrijp je? Precies hoe hij vertelt dat staatolie zijn effort is geweest. Begrijpt u? Maar laten we eerlijk zijn, we zijn Surinamers. En als je nationaal denkt, dan kan je nooit met dit soort opmerkingen komen. Want het is niet van jou. Niks wat vastzit in de grond is van jou. Ook een gebouw dat erop staat is niet van jou. Want als je dood bent, is niks meer van jou. En het is van geen enkele regering, het is van Suriname. Het Surinaams volk en de kinderen die groot worden in dit land. Dus niets is van niemand, van geen enkele politieke partij, van geen enkele regeringsleider. Het is van het volk en dat moet men gaan beseffen. Men kan niet komen en doen alsof zij het volk een cadeau hebben gegeven. Nee, dat is absolute nonsens. Men moet duidelijk zijn, en ik hoorde ook de felicitaties, want de president ging richting coalitie en coalitiepartners en niet naar de totale Nationale Assemblée, waarbij ook de mensen van de oppositie hun bijdrage leveren in de discussies, zodat het beleid een gezond beleid blijft. Maar men gaat duidelijk, hij stipt duidelijk, hij noemt het ook in zijn toespraak, in zijn persconferentie, dat hij feliciteert de coalitie en de coalitiepartners. En dat siert een president niet. Een president moet boven partijen staan. Als hij feliciteert, moet hij iedereen feliciteren. En niet zeggen, ik sluit de oppositie uit. Begrijp je? In zijn felicitaties. Dus dat typeert de man ook, natuurlijk. Zijn karakter. Heer Binda, ik zei het al aan het begin. We zijn begin 2020 en over de recente ontwikkelingen die we heel snel achter elkaar meemaken. Een ander ding waarmee de gemeenschap geconfronteerd is geworden, dat zijn een hantering van hogere koers op onze havens. Wat zijn de directe effecten daarvan naar sowieso ondernemers toe en uiteindelijk naar de consument? Nou, u begrijpt dat de verhogingen van de havenprijzen, en er is een bedrijf, dus laten we zeggen, met zijtakken, een beetje de monopolie daar heeft. En ik vind het niet vreemd dat die prijs aangepast is. Gelooft u mij. Ze hebben ook niet een bedoeling erachter dat ze zeggen, oh, vandaag gaan we de samenleving even een lesje leren, of we zijn anti een bepaalde regering, we gaan de prijs verhogen. Nee, het zijn wel berekende prijzen en het zijn realistische prijzen. Want de realistische koers zit al tegen 8,60, 8,70. Laten we elkaar niet voor de gek houden. Begrijp je? Want als je normaal de koers gedempt wilde houden op 8 of whatever je doel is, dan zou je het rijkelijk moeten hebben.
Dan moet je zeggen, meneer, iedereen kan naar de bank gaan en het voor 8 kopen. Maar dat is niet het geval. Het is heel moeilijk om aan dollars te kopen. Het is een biggie ding, ook voor ondernemers, dat je steeds mensen binnen zo'n bank goed moet houden, zoet moet houden, alle soort dingen moet verkopen om een beetje aan dollars te komen. Begrijp je? Dus ik denk, het is een realistische koers waar men, het is nog steeds, ik denk die 28 is zelf nog te laag, wat men niet berekent. Begrijpt u? Maar het effect wat je gaat krijgen, is dat je een spin-off krijgt naar die totale samenleving, die prijsvorming. Want u begrijpt, iemand die op de haven werkt, die gaat wat meer willen verdienen. Het vervoer vanuit de haven naar jouw bedrijf gaat meer, ook hun prijzen verhogen. Begrijpt u? En natuurlijk, dat gaat doorwerken op die prijsvorming. En die prijsvorming is al omhoog aan het schieten vanwege die dollarkoers die niet meer te houden is. De ondernemer werkt altijd vooruit, gelooft u mij. En als prijzen 1 keer omhoog gaan, gaan ze niet meer omlaag. We hebben het gemerkt toen in Europa de Nederlandse gulden geconverteerd werd naar de euro. Begrijp je dat de prijzen plotseling omhoog schoten en ze zijn nooit meer omlaag gegaan. Begrijp je? Dus hetzelfde gebeurt hier. Als je eenmaal een koers hebt gehanteerd die uit de zwarte markt komt, is het heel moeilijk om die koers weer terug te brengen. Begrijpt u? Dus het bevreemdt me helemaal niet als mensen met prijsverhogingen komen. Het is jammer voor de hele bevolking, ook wij inclusief, want we zijn ook consumenten. We zijn niet alleen ondernemers, we consumeren ook. We gaan ook hier, moeten ook benzine betalen. Begrijpt u? Ik vind het heel schadelijk eigenlijk naar die samenleving toe. Omdat de mensen hun salarissen niet verhoogd zijn. De mensen hebben het voor het nakijken. Anderen moeten steeds minder inkopen met hun salaris. Men komt niet rond. Mensen worden geknecht door een lange rijen te laten staan voor basisgoederen. U ziet dat er ook een tekort nu is van aardappelen en uien. Begrijp je? Omdat er een ongelijke concurrentie is geweest bij het importeren van aardappelen en uien. Waarbij bepaalde importeurs hebben gezegd, ik doe het niet meer. Want die andere man krijgt goedkope dollars en wij niet. En hij breekt eigenlijk die prijs op de markt. Dus er wordt veel politiek gespeeld met ondernemers. De regering is de grootste concurrent van de ondernemers geworden. Omdat ze, u ziet het zelf, bij de cambio's, er komt plotseling een regering aanverwante cambio, die begint goedkoper te verkopen, er komen pakketten. Men concurreert eigenlijk de normale ondernemer door pakketten te gaan verkopen tegen veel lagere prijs. Dan in feite, dus pakketten die in feite gesubsidieerd worden op de achtergrond. En daar zijn we niet opgewassen tegen. Dus vandaar dat ik zeg, het gaat niet lang goed blijven. Gelooft u mij, zolang die koers omhoog gaat. En al wat je dan ook vindt, al vind je olie, al vind je gigantische diamantvondsten. Ik zeg, zolang die koers niet omlaag gaat, ben ik niet blij. Want de prijzen gaan blijven stijgen. En laten we dit als een feit nemen. Men moet het volk niet gaan bezighouden met een oliefonds en zeggen, ja, we gaan rijk worden. Dat is allemaal een droom, prachtige droom. Maar laten ze ons beginnen te zeggen dat die koers omlaag gaat. Laten ze durven om die koers van 8 naar 5 te brengen. Laten ze dat durven, ik daag ze uit. Ze gaan het niet kunnen, ook niet met die oliefonds, gelooft u mij. Ook niet met al die leningen die ze nemen. Want dit jaar, 2020, begint het aflossen van leningen. Hè? En dan krijg je de pop aan het dansen. Dus vandaar dat ik zeg, wie dat ook de regering overneemt, gaat het erg moeilijk krijgen. Erg moeilijk.